Ekjran! Ekjranen geef niet op, als wanneer waar. Ekjran! En ik lood die aan met ons taubteranen. Hier wil we een gouden tijd hebben en daarbij God kennen leren. Welkom, lieve vriend. Welkom tot het programma Ekjran. Dankzij dat u vandaag erbij bent. Mag God u zegenen. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en ik heb hier vandaag met mij Ruth Doerksen. En zij heeft dat vele programma al te ons verteld van haar leven waar zij van jong aan een zeer riesig leven had, veel alcohol, veel sigaretten, waar zij zich zeer weit wegschmieten deden, waar alles zeer zwaar ging. En waar zij aber irgendwann, zij wil bloß am ihre Mama halve zich tafel laten, maar waar zij aanwaart dat tafel dat we mij als bloß voor de maat hem gevallen. En waar zij nog niet gelijk zag en irgendwann door bij Jezus vinger deed en waar ihr leven ganz ändert, waar zij kan vrij van de sigaretten blijven, waar het ook schwer valt, maar waar zij dag kan jeder dag met een schritt op maal zijn dat zij kan vrij zijn van sigaretten en van alcohol. En onze tijd we dan alle, we kunnen niet alles nennen brengen in dat programma. En een van de zaken wat zij nu hier als verre programma te mij zei, dat er veel beter is in haar jonge jaren in haar leven weer. En wat wie du beter is in die leven? Dat kwam dan, we woonden dan thuis, we trokken een huis, we bevrieden ons. Eerstens, we willen ons, verzochten ons te bevrijden thuis. Zeer is me beoef, verzocht ons te bevrijden in andere kwijt. Dat schafft dat niet, want zij niet getauft weer. En dan zagen we ons dan getrokken in de stad, wo we ons dan einfach Leute bis Tab schrijven. En dan trok we, ik heb aangesteed gaan. En dan trok we dan naar huis. En dan woonden we thuis. En ik weet dat hij heeft dat best lang niet graag gedaan. En denk ik, Leute immer wenig tijd paar kan ik schaffen. En dan woonden we even bis thuis. En dan her, wenn het paar dan is starf, dan wie niet lang loopt, dan vangt dat de onder trouble. Dat vangt er best aan zo te troubelen en wie daar dan even ja, scheide ans de weg traatje. En dan weer dat hoe ik dan even zo beter weer, über mijn Schwester alle. Ik had zo slecht idee über daar. Wat hadden deze reis gedaan? Nou, dat we, zo zeiden we daar dat niet graag. We daar ons maar vrij, we daar ons allemaal wat geven voor dat te zijn. En dan zeiden ze even samen door hand en zeiden we daar stelen en dat we niet maar nodig dat de ons dat wat er dan werkelijk alles wird, dann kann alles passiert, als heute nicht kann, aber. Aber man hat sagt, dass die Schwester verstreichen. Da wir so an einig worden. Okay. Und dann trag du dann weg, sagst du? Ja, dann trag ich da weg, dann sag wie was anders. Okay. Und wo kommst du von dieser Verbetternis los? Was merkt das, dass die Küstachlote von dir? Da kam noch her, wenn es mir dann behielt. Dan kwam dat ik zo voor ik waarom merken. Met je Schwester? Ja, en dan rede ik naar mijn moeder van, dan zeg ik dan, du bist dat niet schuldig. En dan ik val dat over, ze zei klaar, ik zal voeren. Want ik had me even van bijna zo aangebetterd. Okay. Ik kon niet best zo slecht lijden. En dan voer ik, als ik dan voeren wil, dan wird das von de goede jes en de slechte jes schafte mij. Anja zegt, du brukst niet voor en de ander zegt voor. Ik heb een motor op, ik voer en dat wordt geen wezen. Hij wil nog meer wat doen. Dan kan me dat helemaal worden en dat is niet nodig. En de ander zegt,
voor doe. En ik dacht me, nou, ik speelde ik zo voor en ik voor. En ik voel dan ook mijn zasten en mjuk dat best met en ik dacht ze met mijn kunja weer dat niet nooit, maar weer met aan kan ik het slecht lieden wat de onder niet. En ik dacht ze weer best mijn zasten hoe ik waarom ik maar aan weer dat niet nooit. En voel ik dan zo twee. En dan vangt dat bis zo abhängig, ich sperre bis dat so abhängig, aber jeder muss vielleicht einmal wirklich Stein von mir hat fall nicht. Jeder meine Schwester muss ich fordern. Okay. Und dann her ich hat mir dort und mein Kunjao und dann fuhr ich noch einmal mit euch steht. Okay, so die pleure dann auch, dass dieses nur den Kunjao vor, nicht so? So nur Kunjao ist ein schwerer. So dann vorstellen, wenn er nur den schwerer und mir gesagt durchtreibt? Ja, mir geht das durchtreiben. Und dann nachher voll ich noch eine steht und dort schaffe ich dann ab. Okay. Ich habe auch so viel, da hat mir sehr viel und das andere, wo ich dann, nu wo ich abschütteln, ich schaffe das eben ab, ich schaffe ab und dann habe ich einen Traum, nicht? Und ich habe einen Traum, dass ich kann nicht jeder seine daar is zo aan je zin, niet? Oder ich niet abschied, wo ich nicht hart gedauert, der jetzt mir Monat da. Und dann smart, dann sei ich abstehen, dann wird mir etwas Fuß eigentlich, ich fein die Fuß, ich fuhr da nicht, aber ich fein dann. Und dann sehe ich, Jans, ja, du hast so lang von verjährte von da, oder? Ich sehe, ich nicht, ins mir Monat, die erste Monat, dass ich dort auch so bin. Und wo hast du, du redest ein bisschen zu mir von, dass du in deinem Leben viel gelernt hast von, wo den Helden jetzt zu hören, wann er die Monate. Wo weißt du das, wann der Helden jetzt die Monate? Ja, dass wir immer, wenn die Mond, wenn ich so was tun, ich hatte so lang drei, und vielleicht so lang, ich soll meine Schwimmer, ich soll da anreden. Okay. En ik schrijf dat immer ab. Ik schrijf immer waar ab. En schrijf ab. Dat je immer waar mijn gedanken aan. Maar ik schrijf dus immer waar dus ab. En dan een nacht dan had ik een droom. Dat schrijf einfach bis om helemaal weer een gerechte noemen. Schrijf dat, moet zeggen, continuera. Dat wordt nog wiedergehen. Wordt nog wiedergehen, is dat. En dan waait ik ab. En dan reed ik mijn monden van, ik zei, ik voel het eerlijk dat ik sollte reden. En dan hier slaap ik dan op waren aan, 's morgens. Nou ja, ik wil nu niet, want mijn kinderen weer rammen. Ik wil wachten tot die is, ik dacht alleen weer. Dat dient wieder, en dat dient wieder, dat dient wat waren. En ik voel dan dat nog onderweg gaan. En de jaren die ze bis, wanneer die dat valt, dat einfach beten en God wat die dat schenkt je niet. Maar dan wacht ik, leer ik me ja meer vaststellen, en had ik waar een droom. Okay. Dat God me, en wanneer ik een droom had, dat wie zoveel God dat me zo streng zei nu. En ik denk, yes, is niet hard gedaan. En wanneer ik dan wachtte bij een droom had, die droom die had me immer zo angst merken. Ik had immer zo angst voor die droom. Dus wie zei, ik kan verloren gaan ook mijn zwemmen. Die kunnen nu beide, we kunnen beide verloren gaan. Best dacht dat wat ik niet hard gedaan. En dan wie ik me bis voets eigenlijk zei, dan vers afstand. Nu vind ik die bis voets, ich schäme mich noch einmal für mich schwimmen. Und ich habe nicht viel Kontakt, so erst nicht hier, so erst in Spanien. Und ich habe eher niemals gefunden über Videollamada, aber ich sehe nu ab hier mit mir schon und nu finde ich, nu rede ich an. Ich bete dann auch und ich kann das auch, so ich mir auch geht fängt hier haar. Was wird das, was Gott die Hart lädt, was die sei ist? Einfach bis sei, wenn es die wahre Geburt, oder sei, wissen sei von der wahre Geburt, nicht? Und einfach bis ein bisschen auch von vertalen von meinem Leben, nicht? Und wo reagiert sie darauf? Also, ich frage auch, sei, wenn es eine wahre Geburt ist, was soll ich glauben? Na, also ich weiß selbst nicht, seht so, aber und Jesus und Virchen, Maria,
dat is wat zij zegt. En dan kust u er niet dat middelen wo God ons raden wil. Sehr schön. Ja. En wat, wo erforscht u God van de oudste dag in die leven? Zo, wirklich. Ik vrees me zo dat ik kan hier middelen. Ik speel ook al lang dat ik zal middelen. Ik zeg dan hier dan Zeichnis en dan heb ik mezelf weer bij mijn gedanken. Nee? God wil wat gaan van mij. En ik dacht weer dan even bij mijn gedanken. Ik had niet gedacht dat het daar werkelijk goed komen, dat ik je werkelijk goed zetten middelen. Nee? Oké. En ik hier ook groot een Zeichnis wat we ook van jou abgenomen hebben. Die dan veel meer als een Zeichnis en een nummer had nemen, maar een dag. En van jou zaten we hier taub en die vriendin, naar amiga, uitgereid van jou ook. En die had die gevraagd, wenn es echt gaan doet, niet van ja. En had ze dat gespeeld, dat er ernstig wordt direct, dat zij die fouten wordt, dat er nog ernstig wat vrouw wordt? Ja, ik dat gisteren en ik hoorde en ja, die alleenheid kunnen naar verder gaan en kunnen ook reden. En dan mijn hart vang ik dat te speren, nee. Ik zal ook naar verder gaan. Dan heb ik me jij zou het met mij zeggen, du brokst niet. Ik leer niet. Dat vang dus eenmaal al aan. Ik dacht me, ik speel het nu nog niet, dus dat gewoon niet thuis, want ik speel dat ik zal wat doen vergaan. En dat vang dus eenmaal aan. Mijn hart wil me ik dacht dus nu stoor ik bis af en go, nee. En dan ging jij. En ik had just zo schoi had nog meer ook zo ons. Dat wie een tijd was de boys vindt zitten me. Du hast zo je stomme bin ding wat du met al dat die mensen hoe die gelacht han over mij, nee. Maar ik einfach zie dat die boys vindt zo waar van mij, nee. En ik speel dat was als wanneer ik nog afgeluid, wat zal die mij moet schrijven, wat die would mij wat schrijven, wat verleidt dat ik weet niet, ik wist je dat niet, nee, dat zou je werkelijk mij van jou zijn vrouw, nee. Veel dank, Ruth. En zo komt het dan dat van jou smarts ganz schreef vriendin uit jaar, was die ook van jou die Zeichnis middelen in ekjran. En nu wist u wat de Heer Jezus die had al van gisteren aan gemerkt doordat dat je van jou kusten. Ik dank je dafür, hier met te merken. Mocht God dein Leben wieder segnen und auch dein Leben auch wieder. Gottes Segen und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekjran@gmail.com.